We gaan het vandaag hebben over verkeer. En in Amsterdam is dit een heel druk punt, vlakbij het Rijksmuseum. Fietsers, voetgangers, auto's komen hier allemaal bij elkaar. Absoluut. Waar moet ik allemaal naartoe hier in Amsterdam? Ja, onze redactie heeft voor jou verzonnen. Jij gaat naar straten toe waar de auto al een beetje uit het straatbeeld is verdwenen. Je gaat de fietsstraten zien, die misschien in Brussel ook nog niet zo heel erg ontwikkeld zijn. Minder. En je gaat kijken naar nieuwe ontwikkelingen, waardoor Amsterdam weer terug gaat grijpen op zijn oude kracht, namelijk mobiliteit op het water. Oké. Veel water kunnen wij jou niet bieden, maar we hebben in Brussel een parcours uitgestippeld waarbij je langs een soort fietsprofessor zal komen. Je zal onze minister ontmoeten die de fiets echt terug een plaats wil geven in de stad, maar wel op weerstand botst. Automobilisten zijn nogal gehecht aan hun karretje. En je gaat ook langs de plek waar een nieuwe metrolijn gebouwd wordt. Hoe zien Amsterdam en Brussel eruit over 20 jaar? Margot van Brus en Menko van AT5 gaan op zoek naar de toekomst van elkaar steden. Met bewoners, dromers en bestuurders kijken we wat er zal gebeuren in de stad van de toekomst. Terwijl Menko afreist naar Brussel, kan ik beginnen met mijn onderzoek. Hoe denkt u dat deze plek er zal uitzien qua vervoer in 2040? Deze plek in 2040? Ik heb een soort illusie dat ze auto's een beetje gaan laten vliegen, een beetje op zo'n manier. Net als wat ze met de treinen doen in China bijvoorbeeld. Ik denk dat er hier geen verkeer meer zal zijn. Ik denk dat het allemaal auto-onvriendelijk wordt. Vindt u dat erg? Nee. Ik vind het zelf heel fijn, maar ja, hier fietsen ook natuurlijk veel meer mensen dan in het buitenland. Ja, dankjewel. Fijne lunch nog. Amsterdammers voelen zich dus duidelijk op hun gemak op de fiets. En dat is logisch, want er zijn ruim 880.000 Amsterdammers, maar nog meer fietsen, zo rond de 900.000. En samen fietsen Amsterdammers per dag zo'n 2 miljoen kilometer. Er ligt dan ook rond de 750 kilometer aan fietspad. Het percentage eigen autobezit ligt tussen de 25 en 35%. Er komen de laatste jaren wel wat auto's bij, maar het aantal inwoners steeg harder. Tijd voor een stand van zaken uit Brussel. Wat heeft u voor vervoermiddel in Brussel? Ik heb persoonlijke wagen. De plus en plus de vélos et de trottinettes. Ça, c'est vraiment très dangereux parce qu'en camion, ils arrivent dans n'importe quel côté, ils sont mal équipés, pas assez éclairés, pas de baudrier. C'est dur d'être en vélo en Bruxelles? Oh oui, c'est très dur. C'est très dur, surtout parce que certains conducteurs de voitures ne respectent pas du tout les cyclistes. In Brussel rijden relatief veel auto's. Forensen, maar ook de Brusselaars zelf nemen de wagen. Ongeveer 40% van de Brusselaars heeft een eigen auto, maar het autobezit daalt wel. Qua fietsen is er een gigantisch verschil. Volgens de laatste bekende cijfers stapten slechts 7 van de 100 Brusselaars op de fiets. Dat aandeel stijgt wel sterk. Corona heeft meer mensen doen besluiten om te gaan fietsen. Lente in Amsterdam. Ik sta in de Pijp, in de Frans-Hals-buurt. Het is hier redelijk idyllisch, vind ik. Bijna geen wagens. Dit is eigenlijk een uitzondering. Die mag hier alleen maar staan dat het een plek is voor minder valide. Verder mag je hier enkel laden en lossen. Echt parkeren is niet meer toegestaan voor wagens. Hier is heel veel plek voor fietsers. Hoe is dat, vind je? Ja, ik vind dat een verademing, om heel eerlijk te zijn. Omdat ik zelf 2 kleine meiden heb. En daarnaast maakt het een stuk veiliger om de weg over te steken om bij onze fiets te komen. Want zoals je ziet, wij wonen aan de kant waar ook geen fietsen gestald worden. En het feit dat je hier wel kan laden en lossen is natuurlijk prettig. Dus dan kan ik even snel alle spullen die ik heb, kan ik even naar binnen zetten en dan de auto weer ergens anders neerzetten. Maar het maakt het veel rustiger. Nu vraag je je waarschijnlijk af waar al die auto's naartoe zijn. Wel, die staan hieronder geparkeerd. Om de garage te maken moest het water uit de gracht. Toen dat water er weer in mocht, ging dat niet helemaal soepel. 2, 1... Maar nu ligt hij er en kunnen er 600 auto's in. Het is natuurlijk prachtig dat je ruimte maakt eigenlijk boven. Voor andere dingen, voor recreatie en eigenlijk gewoon meer voor de mensen.
En dat de straat ook meer voor de mensen wordt. En dat je eigenlijk meer parkeergelegenheid creëert met zo'n parkeerspaleis, om het zo maar even te zeggen. Betaal je je niet blauw aan parking? Of valt het mee? Want het is wel een hele mooie garage, hè? Nou, sowieso betaal je in Amsterdam blauw aan parkeren. Maar het verschil is niet, zeg maar, er is geen verandering gekomen in parkeertarief qua bewonersvergunningen. Of je nou bovengronds of ondergronds staat, daar zit niet heel veel verschil in. We staan nu in de Dansaardwijk, midden in de stad Brussel. En nu ga ik jullie Amsterdammers even verbazen. Want, let op, hier is een parkeerautomaat. En wat zou het nu kosten om hier een uur te parkeren? Let op. 1 uur, 1 euro. Ja, in Amsterdam betaal je in het centrum 7,5 keer zoveel. In het Brussels gewest zijn er naar schatting in totaal 800.000 parkeerplaatsen. In Amsterdam, dat iets kleiner is, zijn dat er ongeveer 430.000. Brussel heeft met het autoverkeer wel een stap gezet die Amsterdam nog niet heeft gezet. Een 30 kilometer zone in de hele stad, behalve de doorgaande grote wegen. In Amsterdam wil het stadsbestuur in 2030 geen diesel- of benzineauto's meer in de stad. In Brussel wordt dan weer serieus nagedacht over een tolheffing of rekeningrijden als je door de stad gaat. Amsterdam zal de komende jaren groeien en dus drukker worden. Daarom wordt er ook nagedacht over slimme, nieuwe vormen van mobiliteit. Zoals dit wonderlijke vaartuig. Dag Stefan, we staan hier op het kruispunt van het verleden en de toekomst. De oude maritieme schepen, de maritieme wijk, maar natuurlijk ook de toekomst met de rowboat. Wat is de rowboat eigenlijk? Ja, leuke vraag. We werken hier aan de toekomst van mobiliteit. En zijn op dit moment bezig in het rowboat-project om een zelfvarend schip te ontwikkelen. Een vaartuig wat in Amsterdam allerlei transporttaken kan doen op de grachten. Het is eigenlijk een beetje terug naar het verleden, want Amsterdam is natuurlijk zo gebouwd, zodat mensen met de boten overal naartoe kunnen. We zijn dat vergeten en nu gaan we daar terug naartoe. Hoe komt dat? Je zegt het heel mooi. We hebben een prachtig netwerk van grachten en kanalen in Amsterdam die we tot nu toe, of nu eigenlijk nu heel erg vooral gebruiken om toeristen rond te varen en af en toe wat bouwlogistiek, maar eigenlijk niet meer gebruiken waarvoor het bedoeld is. We hopen aan het einde van dit jaar eigenlijk alle testen volledig gedaan te hebben om vast te stellen dat we volledig zelfvarend kunnen varen op het water. En daarna eigenlijk vanaf 2022 willen we een echte pilot gaan draaien, oftewel een echte test gaan doen op de grachten om te zien of het ook kan werken binnen een logistiek of transporttraject zoals het er nu is. Dit gaat vooral over vervoer in het historisch centrum van Amsterdam, maar er wordt enorm veel gebouwd. Havenstad wordt gebouwd, de Sluiswijk wordt gebouwd. Al die mensen moeten hier ook geraken. Hoe denkt u dat dat zal gaan? Moet er een nieuwe metrolijn komen of is dat nog een beetje te veel taboe voor Amsterdam? Nou ja, goed, we hebben net de Noord-Zuidlijn metrolijn opgeleverd en dat is een heel lang traject geweest, een heel spannend traject geweest. Een nieuwe metrolijn die leg je niet eventjes aan, dat duurt voor je het weet weer 20, 30 jaar voordat die er is. Dus wat je wel zou kunnen doen is veel meer kijken van oké, we hebben een gebrek aan ruimte. Kunnen we niet in plaats van dat iedereen toch zijn eigen auto pakt naar deelmobiliteitsoplossingen gaan of mobiliteitsknooppuntjes, ook op wijkniveau en goed verbonden met de grotere OV-knooppunten zoals de metro en de treinstations. Waartussen je gewoon op het moment dat jij het wil en nodig hebt het voertuig of het vaartuig kunt pakken om daar te geraken. Maar daar zit wel de grootste opgave voor steden als Amsterdam. Ik denk steden wereldwijd. Van hoe ga je om met groeiend aantal inwoners en ook werknemers. Hè? De werkgelegenheid groeit ook. Een hyperloop misschien? Ja, een hyperloop. Zou dat werkbaar zijn? Ja. Dan kunnen mensen eigenlijk heel ver gaan wonen en floeps, dan zijn ze zo op hun werk eigenlijk hier. Hè? Ja. 20, 30 minuten. Ja, er is ook wel eens gefantaseerd over de hyperloop in de stad. Nou ja, daar zijn de afstanden te klein voor, hè? Want die hyperloop die gaat met 1000 km per uur. Maar als de hyperloop er zou komen, over 30, 40 jaar, dan is het zelfs mogelijk dat je in Parijs woont en in Amsterdam werkt. Ik weet niet of het wenselijk is, want ik denk ook niet dat het zo zal zijn. Maar dat zal dan wel een mogelijkheid worden. Wat wel leuk is in Brussel, en dat heeft Amsterdam niet, is dat er hier een lijn is, lijn 2 van de metro. En die gaat gewoon eigenlijk om het centrum een rondje.
Brussel heeft zo'n 40 kilometer aan metrolijn, maar heeft ook 17 kilometer pre-metro-traject. Wat Brussel nog niet heeft en Amsterdam wel, dat is een lijn van noord naar zuid. En die wordt hier achter mij gebouwd, de M3. In Amsterdam ligt 42 kilometer metrospoorlijn. De Noord-Zuidlijn, een zeer kostbaar project recht onder de oude binnenstad door, rijdt sinds enkele jaren. Dat de toekomst van de auto elektrisch is, dat is inmiddels wel duidelijk. Maar hoe zit het met de vorm? Daarover spreken we met uitvinder Luc Schuiten. Dat is echt ongelooflijk. C'est incroyable. C'est amusant. Oh oui, oui, oui. Nous sortons? Oui, si vous voulez. Non. Ah, oui, pas s'appuyer là-dessus. Oh, pardon. J'ai rajouté des bruits qui permettent de m'entendre arriver. Alors. Et si on ne m'entend pas assez, à ce moment-là, je fais ça. Pour moi, c'était un voyage dans la future, mais pour vous, c'est normal. Hein? Mais qu'est-ce que c'est? Eh bien, c'est une twike. C'est une voiture qui avance à l'électricité et à la force musculaire. Comme un vélo électrique, c'est la même chose. On est protégé, elle roule très vite. Je peux rouler jusqu'à 90 km/h. Je peux aller sur autoroute avec cette voiture. C'est trop vite pour la ville, hein? Oui, pour la ville, oui, mais je peux aller sur autoroute un peu partout. Ça peut remplacer la voiture dans le futur? Dans un modèle plus évolué, certainement. Et ça, c'est quelque chose qui serait vraiment une très très bonne chose. Mais il faudrait continuer à le faire évoluer pour pouvoir transporter un peu plus de monde, 4 personnes par exemple, et augmenter encore l'autonomie pour avoir des meilleures performances. Brussel is dus een autostad, maar het kan ook anders. En dat bewijst eigenlijk deze hele lange voetgangerzone. Die loopt van de noordkant van het centrum naar de zuidkant. En ik heb me laten vertellen dat dat eigenlijk zo gekomen is omdat Brusselaars hier op straat of iets verderop zijn gaan picknicken om te zeggen: wij willen dit stuk van de stad terug. Nou, dat hebben ze ook gekregen. Je ziet nu tuintjes, fietsers, voetgangers in plaats van auto's. Grote uitdagingen op vlak van mobiliteit, zowel in Brussel als Amsterdam dus. Hoog tijd om eens aan de beleidsmakers te vragen hoe ze die gaan aanpakken. U krijgt nog wel eens een stevig potje bedreigingen naar uw hoofd geslingerd, heb ik gezien. Ja, we maken andere keuzes. En natuurlijk, als je een fietspad wil leggen, je kan het niet in de lucht hangen. Dus je moet het ergens leggen en dus moet je soms keuzes maken. En dus we kiezen er daarvoor om te zeggen ofwel nemen we een baanvak weg om te rijden, ofwel een parkeerstrook. En dat geeft natuurlijk enige spanning, maar we leggen dan ook aan die mensen uit van kijk, die fietsers zijn eigenlijk jullie bondgenoot. En dan wil dat zeggen dat dat mensen zijn die niet meer in de auto zitten en die dus niet meer in de file staan. Dan ga je dus minder files hebben. En dat is denk ik absoluut een beweging die we in Brussel moeten maken. Dat is zorgen dat je hier wilt fietsen, dat de kinderen de gewoontes aanleren om met de fiets door de stad te gaan. En dat je op die manier een shift brengt van de auto naar de fiets. We kijken vaak naar Nederland om te zien van ja, daar liggen veel mooie fietspaden en Brussel heeft die mentaliteit of heeft die gewoonte niet. En dat moet absoluut veranderen. Dus we zijn al een tijdje bezig met een inhaaloperatie om fietspaden aan te leggen. En dus voor die zaak kijken wij naar Amsterdam. Maar ik geef ook toe dat wij tegelijkertijd ook hopen te inspireren. We hebben een veralgemeende zone 30 ingevoerd, de stad 30. Wat jullie hebben bereikt in dit jaar is dat de snelheid van het autoverkeer van 50 km per uur naar 30 km per uur is gegaan. In het hele gewest, ja. In het hele gewest van Brussel. En dat is zo belangrijk voor de verkeersveiligheid dat wij dat in Amsterdam ook willen. Dus wij zullen nog snel weer naar Brussel komen om te kijken hoe jullie dat voor elkaar gekregen hebben en wat wij daar dan van kunnen leren. Maar zoiets als €7,5 per uur voor een uur parkeren, denkt u dat dat in Brussel ooit zal gaan gebeuren? Ja, ik vind het heel moeilijk om een project te maken op de toekomst van de prijzen. Ik hoop vooral dat we die ruimte die parking nu inneemt, dat we die kunnen verminderen, omdat op die manier meer
busbanen kunnen leggen, speeltuintjes kunnen maken, terrasjes voor onze horeca die hopelijk snel terug open mag. Maar dat bomen kun je kan dus gaan doen planten. door de tarieven misschien te gaan verhogen. Door inderdaad te zorgen dat het minstens goedkoper is door je ondergronds te parkeren. En dan zal je moeten spelen met die tarieven. Maar politie die zich uitspreekt over eventueel toekomstige tarieven, dan moet je eerst een akkoord op zak hebben. En dus we zijn daarover bezig momenteel. Ik hoorde ook heel veel over hubs al deze week, waar die verschillende vervoersmodi samenkomen. Hoe moet ik me die voorstellen? Hoe gaan die eruit zien? Nou, wat nu al heel succesvol is, dat op sommige hubs mensen met hun auto, bijvoorbeeld vanuit de provincie, naar Amsterdam komen en daar overstappen op het openbaar vervoer om in het centrum of naar de grote culturele instellingen te gaan. Dat lukt al goed? Dat lukt goed op sommige plekken, maar dat kan nog op veel meer plekken ook goed worden gerealiseerd. Over 20 jaar, hoe ziet Brussel er dan uit qua verkeer? Wel, ik hoop vooral een pak rustiger enerzijds. Zorgen dat de stad echt op maat van de bewoners wordt gemaakt. Te vaak is Brussel nu nog een stad gericht op doorgaand verkeer. En ik vind het belangrijk als politiek dat je ook een aangename stad maakt voor je bewoners, maar ook voor je bezoekers. Dat het een fijne stad is om langs te komen. En als u eens probeert te dromen over de toekomst, hoe ziet Amsterdam er dan uit in 2040 op het vlak van mobiliteit? Dan hebben we waarschijnlijk gerealiseerd dat het metronet wat we nu hebben veel breder is. Ook meer de regio ingaat en naar de omliggende plaatsen verbindingen schept. En dan hebben we voor de fiets nog een idealer plaatje waardoor je makkelijk kan fietsen. En ook alle nieuwe kansen met elektrisch fietsen en versneld fietsen, ondersteund fietsen optimaal benut kunnen worden. En dan zal voor de auto een misschien zelden, maar minder belangrijke plek in het vervoer zijn in de stad en in de regio dan nu het geval is. Hoi. Dag Menko. Hey. Hoe was het in Brussel? Ja, ik vond het veel auto's. En er moet echt nog wel iets gebeuren voor de fietser. Maar ik snap ook wel weer dat het moeilijk is, want al die heuvels is wel lastig. Ja. Maar ik denk dat ze ook wel stap aan het maken zijn. Dus dat is wel leuk om te zien. Ja. Ik ben blij om te zien dat in Amsterdam dat je nog altijd op de fiets geboren wordt en dat er ook nog altijd infrastructuur voor wordt aangelegd. Dat zal blijven gebeuren. Maar ook dat het potentieel van het water hier opnieuw wordt ontdekt. Nu wordt dat vooral gebruikt voor toeristenbootjes, maar in de toekomst gaan ook Amsterdammers over hun eigen grachten van A naar B. Ja, grappig om te zien. En ik denk ook dat in Brussel een beetje hetzelfde is, maar dan met het spoor. Dat weer dus nog weer fijnmaziger gaat worden. Dus ja, leuk om te zien dat het echt gaat veranderen. Dat denk ik dus wel. Ja, het gaat de goede kant op, zowel hier als daar blijkbaar. De Stad van de Toekomst kwam tot stand met steun van journalismfund.eu.